goed, Turkoslavon. Vandaag gaan we de voltooid verleden tijd eventjes doen. Avenos tabay hasi e pasado acabado. I see. Dit is de samengevoegde klank die we uit het Engels overgenomen hebben om weer terug te komen op één klank van 2 eenmaken. En dat geschiedt door middel van mi-a moet worden ma. Zie je die M van mia wordt ma. Boa, oh, boa in Brazilië, ja die slangen, die wordt gewoon ba. Ella krijgt een L'tje ertussen om het praatbaar te houden. Nos a, bosnan a en nan a. Hetzelfde rijtje die we hebben gedaan met de ontkenningen en met alle andere personen, hè? Oké, dus ik heb gegeten, ma come. Ik heb het gegeten, het opgegeten, al dat het en op, ja die het die stoppen we hierin. E-L-E, ma comele. Herhaal naar mij. Ik heb gegeten, ma come. Ik heb het opgegeten, ma comele. Jij hebt gedronken, ba bebe. Je hebt het opgedronken, ba bebele. Hij heeft het gegeven, met tuna. Ella dunelle. Hij heeft brood gegeven. Ella duna pang. P van Paul. A N van nee. Pang. Hij heeft het gegeven. Ella dunelle. Wij hebben brood genomen. Nos a tuma pang. We hebben het genomen. Nos a tumelle. Jullie hebben het betaald. Bosnan a pagelle. Jullie hebben betaald. Bosnan a paga. Jullie hebben het brood betaald. Bosnan a paga pang. Ze hebben het brood geïnd. Nan a cobra pang. Ze hebben het geïnd. Nan a cobrelle. Hier hebben we meteen kunnen zien de schrijftaal. Apostrof E, pagelle. Tumelle, dunelle, wordt dune, tume, bebe, komma, e, come. Zie je, allemaal kunnen die apostrof E, zoals de schrijftaal wordt gedaan, doen. Maar we spreken het uit met een E-L-E. Ook is het behalve het werkwoord ik heb gegeten, is het ook het werkwoord zijn. Ik ben geboren. Ik ben geboren op Curaçao, ma nace na Curaçao. Jij bent geboren op Aruba, ba nace na Aruba. Hij is geboren op Bonaire, ella nace na Bonaire. Wij zijn in Nederland geboren, nos a nace na Hollanda. Jullie zijn in Amerika geboren. Bosnan a nace na Amerika. Ze zijn in Zuid-Amerika geboren. Nan a nace na Sur-Amerika. Nou, dames en heren. Dat was de voltooid verleden tijd. Je kan het met alle werkwoorden nou uitwerken. Mitawak Bosnan. Ayo. De volgende les wordt de ontkenning natuurlijk. Bye bye!